Hey Ricky, dat is lekker dingen daar buiten. Ik heb alles wat ik wil met mijn krokkie wat naast mij ligt. Maar die vibes en klapjes waar ik aan zie, wat geen op u. Van die trappers van mijn massa tekst We staan zo in die stier en die stad is brand in de dier. maar die plaats is Maar dat is lekker, je moet goeie man. maar dat is lekker. En als je Uber niet Check mijn trekker. maar like concertina. Ja, die girls like it work. I'm a like van het boeren. Gebouwen in een rijtje. De was het over met die kijken. Mira de joya met Martin, dan gaat je lekker even zien. Hier op die plaats loopt het café als het lucht eruit. In 4 uur is een compagnie de boer beschrijft. Ja, of het weer wordt, een keer zwaar. En dan gaat stappen gauw een garage waar. Vierlijk is de vier. Dat is lekker, Die garage van banaal. dat is lekker. Laat je aan wat draai. Hij is pak, lekker. Ach, maar check mijn concertina. Ja, ik lijk hem ook. Allemaal like van het boeren. Lekker. Allemaal like